Dit is Jamie. Hi. Dit is mijn personal assistant voor vandaag. Zeker. We staan bij het station Overveen. En dat komt omdat wij hier om 1 uur bij het conservatorium in Haarlem hadden afgesproken. Om te repeteren. Dus ik stond daar. Wij stonden daar. Ja. Heel braaf. Ja. En toen waren ze er niet. Toen belden we. En toen zeiden ze van, maar we hadden toch bij ons thuis afgesproken? Ik zei, nee. We hadden hier afgesproken, maar ja, wat nou echt de waarheid is, dat zullen we nooit weten. Maar, ja. Daarom is communicatie erg belangrijk. Ja, ja. Al dat weer, die hitte. En we hebben veel spullen, koffer, gitaar, laptops. Nog meer koffers, laptops in tassen. Krultangen. Schoenen. Oh, wat trillende. Maar, het komt goed. We gaan onderweg. Ja, we hebben gerepeteerd. Annelies nog een keer doorgenomen. En nu gaan we naar de bus toe. En dan naar Haarlem Centraal, Amsterdam Centraal, Melkweg, Soundcheck. Spannend. Ja. Ja, leuk vooral. Ik hoop dat we op tijd komen, dat we niet meer gedoe hebben met bussen, trams en dingen. De tourbus moet huren. Van twee koffers naar gitaar en wat? Nog meer spullen. Hoi. We zijn net op tijd. Doei. Vind je het leuk in het dan? Van een eigen dressing room. Oh ja, we gaan filmen. Dat was niet als je man, maar. Hoi. We hebben een vertraagde soundtrack. Soundcheck. Deze manier gewoon ja, haar comeback maakt en echt haar eigen muziek maakt en helemaal op haar eigen manier doet nu. Dat is super knap. En daarom vind ik het ook echt een eer dat ik voor haar mag openen vanavond. En een hele fijne avond allemaal. Dank jullie wel. Thinking it can always take.
volgende keer. Dankjewel! Zo. So. Oh, ja, zit er weer op. Het gaat zo snel voorbij en ja, het ging wel goed. En ik vond mensen ook wel gewoon leuk. Van mensen die je niet kent, die dan toch een stukje filmen. Dat vind ik altijd wel een goed teken als ze iets filmen. Ja, ze waren wel enthousiast toch? Ja, volgens mij waren ze wel enthousiast, ja. Ik ben wel echt blij. Ja, ik ben wel blij. Ik vind het ook wel jammer dat die weer voorbij is of zo. Dan denk ik, oh, ik hoop dat ik het nog een keer mag doen. Avondvullend volgende keer. Ja, volgende keer gewoon een eigen show. Nee, ik wil nog best een paar voorprogramma's doen, want dat is wel heel erg leuk eigenlijk. Mm-hmm. Ja, zeker. Nee, ik vond het wel echt leuk. Yay, high five, guys! Ik ben trots op ons.